Bye-bye. Vamos mostrar. Lijkt nogal klein met hem. Joh. Kalpa. Kaya may lokal ke nadal berani. Ik kasih sekali dia kan ano? Hij is een cameraman. Sekali man. Hij lijkt zoals is, wat hij op zijn kop heeft, lijkt als een stuk warm. De cameraman. Wat? Paisik ko. Ja, hij heeft iets op zijn kop. Lijkt heeft een warm op zijn kop. Cameraman. Bawal ba yung lindiro na lang? Amin. Bawal ba yung lindiro na lang? Bawal ba yung lindiro? Ik ga jullie allemaal op YouTube zetten. Die birthday girl. Dat is die birthday girl. Kailan? Staan ze. Die birthday girl. En daar zo is Imolati. Dat is Imolati. Dat is Imolati. Je moet die zo niet schade staan, man. Je moet er niet schade staan, man. Dan vat hij bij je mooi. Ay, nou maar die phone is gewoon geblazen wordt. Mami mag zelf komen, mami achtervoeten. Hindi yan. Ik kan niet zien. Sino si Tang? Mawawali mo kailan? Asan. Hoe is die van mami mag hier zelf komen, maar achtercamera hier. Ja, je moet kan zien kailan het maakt de zaak, Bati. Bati! Dat is die camerafoon, nee. Hij was nou eens geblazen geweest. Schoon gemaakt. Nou wordt een foto gevat met hem. Hij was daar ons die type. Nia, het is jou om te kijken. Nia. Ja, maar alles kriegst van hem. Ja, het is voor jou om te kijken. Die camera is net voor jou. Die camera is Imolati. Imolati.